Goedenavond iedereen, welkom in Cinematheek voor een duoavond met Pierre Drouot, rechts van mij, en Jaco van Dormaal, links van mij. Van Dormaal kent u als de regisseur van 4 films, Toto Lero, Le Huitième Jour, Mr. Nobody en Le Tout Nouveau Testament, een film die op dit moment het heel goed aan het doen is in onze bioscopen. Pierre Drouot is sinds 2005 intendant van het Vlaams Audiovisueel Fonds. En heeft dat zo goed gedaan dat hem eigenlijk gevraagd is om er nog 2 jaar bij te doen. Daarvoor heeft hij een hele carrière gehad als regisseur en producent. En het is dat eigenlijk een beetje waar we het vandaag gaan over hebben. Hij is de figuur van de avond. Aan hem is gevraagd om 1 film eruit te pikken en die te koppelen aan een andere film. Keuze het over. Hij heeft voor Toto Lero van Jaco van Dormaal gekozen. Dat is de film die we binnen een half uur gaan beginnen te bekijken. 20 minuutjes. Dan volgt er een pauze waarin u vrij bent om hem vragen te stellen of om aan meneer Van Dormaal vragen te stellen. En daarna volgt Bird, de film die hij uitgekozen heeft en die we dan gaan bekijken. Donc, bonsoir tout le monde, bienvenue à la Cinémathèque pour une soirée duo avec Pierre Drouot et Jaco van Dormaal. Jaco van Dormaal, vous le connaissez, c'est le réalisateur de Toto Lero, le film qu'on va voir dans 20 minutes, à 30. 18 maintenant, je parle trop. Non. Mais il faut un peu expliquer la soirée. Après le film, il y a une pause et il y a un verre qui nous est offert et vous pourrez poser toutes vos questions à ces 2 messieurs. Une demi-heure. Pendant une bonne demi-heure. Et par après, il y a le film de son choix, Bird, de Jonathan Glazer, un anglais, un styliste, avec Nicole Kidman. Meneer Drouot, er waren veel mogelijkheden vanavond om films eruit te pikken. U had een film kunnen kiezen die u zelf geregisseerd heeft. Heeft u niet gedaan. Bewaart u zo'n slechte herinneringen aan Dood van een non of L'Entrainte of... Oh, die films hadden een betekenis in die tijd, maar ik zou niet graag die films terugzien. Dus sowieso kies ik niet voor die films. Die hebben een waarde misschien als archief of als moment in die tijd, gemaakt in die tijd. Maar wat mij betreft, wat mijn eigen perceptie betreft, ik ben eerlijk gezegd, ik ben niet iemand die naar het verleden kijkt. Dus dit is een oefening, ik doe het voor de Cinematheek, ze hebben mij uitgenodigd, ik vind dat fantastisch. Maar wat mij echt interesseert is wat ik ga doen samen met mijn ploeg, met het Vlaamse Audiovisueel Fonds in de 2 komende jaren, vooraleer ik het VAF verlaat. Dat interesseert. Wat ik gemaakt heb, enzovoort, enzovoort. Ik bedoel, dat is niet zo belangrijk. Maar dit is hier natuurlijk een lokaal waar archief en kijken naar het verleden om eventueel de toekomst te kunnen interpreteren. Natuurlijk, ik begrijp dat, hè, en ik doe eraan mee. Maar voor mijn persoonlijk, hoe zou ik zeggen, leven, dat is niks voor mij. Ja. Omdat we het zo lief gevraagd hebben, bent u bereid om achteruit te blikken? Ik herhaal eigenlijk de vraag vanuit het begin. U had een film van uzelf kunnen kiezen. U kiest een film waarvan u de producent geweest bent, ja. Toto Lero. Mogen we daar dan ook uit afleiden dat u aan het produceren betere herinneringen bewaart of fierder bent dan aan die regie destijds? Ja. Nee, want ik bedoel, ja, zelf films maken, ik heb de 2 gekend, hè, zelf regisseren, co-regisseren trouwens, en dan produceren, dan verkies ik productie, omdat wat mij interesseert in het verloop van het maken van films, is de scenariofase
en de montagefase. Dat zijn twee fases waar geschreven wordt, op een andere manier. Maar de montage is de derde herschrijving van de film. En dat zijn fases die mij interesseren. Op de set staan persoonlijk, daar hou ik niet van. Ik vind de tijdsdruk die ik als producent op andere mensen leg tijdens het draaien, vind ik geen plezante ervaring persoonlijk als regisseur. Dus daarom heb ik geen grote heimwee naar de regisseurservaring. Ik bedoel, ik heb het gedaan, het is boeiend geweest, maar ik verkies, voilà. En wat ik nog meer verkies is de job die ik nu doe, want dat is dan op een grotere schaal, hoe zou ik zeggen, het beeld van een bepaalde sector meehelpen te schetsen. En aan de mensen de kansen te geven en vooral de vrijheid te geven van te doen waar ze zin in hebben, op voorwaarde dat ze er hard aan werken. Monsieur van Dormaal. Toto Leroux ne s'est pas fait en un an. Vous y avez travaillé pendant plusieurs années. Vous m'avez raconté ça déjà une fois. À quel moment est-ce que Pierre Drouot est rentré dans l'affaire? Dans sa vie. Eh bien, bien avant, j'aurais pu dire que oui, que beaucoup de gens soient nés. Hein. Je connais Pierre depuis que j'ai 21 ans. C'était vraiment une super belle rencontre. Il était professeur à l'INSAS. C'était une super belle rencontre. Pierre, c'est un mec qui... Il dit qu'il fait rien, mais il met les gens ensemble. Il met les gens ensemble, il fait qu'une réaction chimique se passe et il dit j'y suis pour rien. Ça, c'est pas moi qui le fais. Ça, je fais tout seul. C'est un peu... On dit souvent des réalisateurs, c'est... Il y a la fameuse blague de la maman du réalisateur qui vient sur le plateau et qui dit, à la fin de la journée, elle dit à son fils, non seulement tu es le seul qui ne fait rien, mais tu fais des commentaires sur le travail des autres. Hein. Et Pierre, c'est le réalisateur des réalisateurs. Tu vois. C'est encore plus, c'est-à-dire qu'il assemble des gens, il fait des réactions chimiques. La première fois que je l'ai vu, donc j'avais écrit un court-métrage qui s'appelait Pericoloso Sport Jersey. J'avais reçu un retour du professeur émérite de l'INSAS où c'était marqué événements sans conséquences, scénario sans intérêt. Ça, c'était l'analyse. Toi, tu dis, bon, j'aurais bien aimé en savoir un peu plus. Et puis, Pierre m'appelle, il dit, tu viens manger à la maison, je vais m'occuper de ton film en tant que... J'arrive à l'INSAS, en tant que professeur de l'INSAS, je vais m'occuper de ton film. Et il me dit, d'ailleurs, j'ai invité quelqu'un. Et puis j'arrive, j'ai invité quelqu'un, Franck Daniel, il avait dirigé la FAMU, puis il a ouvert à l'université de New York la section de scénario qu'il a transposé à Los Angeles. Peut-être ça peut être utile que tu parles avec lui. C'est un peu ce genre de... non, j'ai rien fait, quoi. Mais il te fait... Voilà. Et Pierre, c'est aussi un prof qui... je l'appelle prof, hein, parce qu'il sera toujours mon prof aussi. Un ami et un prof, c'est quelqu'un qui pose des questions et qui ne donne pas les réponses. Et c'est la meilleure façon d'être prof, je trouve, il donne aucune réponse, mais il te pose la bonne question au bon moment et tu dis « Ah merde, je vais devoir répondre à cette question. » Voilà. Et donc on a fait Midi la Brèche ensemble et ce film, et tout d'un coup, du Vilain Petit Canard, le film a eu l'Oscar du film étudiant, donc hop, ça a continué. Et puis, voilà, et puis j'ai encore fait d'autres. Et puis on a fait un super projet qui devait être un ensemble de courts-métrages, mais qui a été des courts-métrages séparés, et où j'ai fait Pericoloso Sport Jersey, qui m'a vraiment permis de donner, trouver mon style quelque part. Et c'était Pierre qui a généré ça, c'est-à-dire il a dit à plusieurs jeunes réalisateurs, vous allez faire tous un court-métrage, puis on va tout grouper ensemble pour que ça coûte moins cher, on va faire ça avec des équipes qui se succèdent, et économiquement il y a moyen de le faire, et ça va être beaucoup, voilà, ça va être, et c'est des visions comme ça, des visions qui sont sur l'organisation d'ensemble. Projet refusé d'ailleurs. Hein. Projet refusé, oui c'est ça. Et puis voilà, et puis après ça j'ai écrit, mais lentement, très lentement, Toto Leroux qui me disait, tous les 6 mois, il me disait, alors, voilà, donc j'ai commencé quand j'avais 22, je crois, les premières, j'ai terminé quand j'avais 29. Donc,
Mais, et puis ça s'est tourné aussi avec si on regarde le générique de tous ceux qui ont mis 15 000 euros, 8 500 euros, 250 euros, 80 euros, ben, le générique est très très long et tu vois à ça comment il a fallu le financer, tu vois, petite couche par petite couche par petite couche. C'était pas le truc facile à faire non plus. C'était. Il n'y avait pas d'argent à l'époque. Il n'y avait pas d'argent. Il n'y avait pas de tax shelter, il n'y avait pas de. Voilà. Mais enfin, voilà. Il y avait juste, je pense. Non, il y avait 80 millions de francs belges à l'époque sur la table, ce qui était pour un premier film assez bien. Voilà. Mais comme toujours, Jaco est un perfectionniste. Et 80 millions, c'était tout juste, presque pas assez. Hein, c'est vrai? Ben oui. Oui, voilà, c'est normal. Hein. Hij is ook een man van 1001 ideeën, zeer inventieve film, een mooie constructie, maar geen al te eenvoudige constructie in Toto Lero, met heel het verhaal van iemand die denkt dat hij verwisseld is. Wist jij, ja, je wist uiteraard waar je aan begon, maar dacht je van ja, dit is haalbaar? Of dacht je van oei, waar komt hij mee af en hoe gaan we dit nu concreet maken? Zoals Jaco zei, ik ken hem, enfin, ik was uitgenodigd om assistent te zijn van André Delvaux op Tinsas. En op het moment dat ik binnenkom op Tinsas, doet Jaco zijn 4e jaar. En ik word belast. Ik word gezegd van, kijk, zijn thesisfilm, van het einde van de studies, dan moet jij superviseren. En dat was met Lila Bresch. Dus ik ken Jaco, ik zie hem werken en zo verder. Ik zie E Pericoloso Sporgersi, een kortfilm dat u allemaal aanraadt van te bekijken als u de kans daarvoor krijgt. Het is echt een fantastische kortfilm, een uitzonderlijke kortfilm. En gelukkig dat we die kortfilm gedraaid hebben, want Toto, dat is het verhaal van in feite 3 levens. Hè? Een leven als kind, een leven als volwassen man en een leven als oude man. Als je dat schrijft in een scenario, is dat onwaarschijnlijk technisch. Hè? Dat is gelijk een technisch plan van een architect. Hè? Niemand begrijpt dat, daarom maken ze dingetjes voor. Doen ze dat met op een eenvoudig plan of met een maquette. Voilà, dat is het woord die ik zocht. En gelukkig, er zijn heel veel mensen die mij gezegd hebben, Pierre, ik heb 30 bladzijden van dat scenario gelezen, ik ben ermee gestopt. Ik kan het niet. En dan zei ik, ja maar weet je wat, kijk naar E Pericoloso Sporgersi en je gaat begrijpen waarover het gaat. En inderdaad, ik bedoel, ik heb de film niet gefinancierd met het scenario. Ik heb de film gefinancierd in feite met de kortfilm. Dus het was een fantastisch avontuur. Hè. Ik bedoel, het was een investering en een rendement om de volgende stap te zetten. Zie je? Dus voilà. Avec Toto Lero, quels ont été les moments les plus difficiles où il fallait avoir un producteur qui est costaud? J'ai jamais l'impression que c'est difficile. Hein. Non, c'est long, c'est juste, mais pas difficile. C'est long à écrire, c'est long à montrer, enfin, c'est long, tout est long à faire, mais une fois que c'est fait, et en plus c'est chouette à faire. Hein. Donc, parce que lui, il nous a dit, j'aime pas trop être sur le 7ème, c'est avant et après que... Et vous? Moi, oui, sauf quand je vois le soleil qui se couche, alors... mais tant que le soleil se couche pas, j'ai plein d'idées. Hoe hoog moeten we Toto Lero inschatten voor de Belgische cinema? En dan denk ik ook aan het verhaal in Cannes, dat daar lijkt begonnen te zijn voor de Belgische cinema, voor de Vlaamse cinema, voor het Franstalig cinema. Of overdrijven we nu? Hebben we nu te weinig respect voor wat er tevoorkomt? Ja, dat is overdreven. Hè? Ik bedoel, voor Toto Lero heb je heel het verhaal van André Delvaux, die toen zowel aan Vlaamse kant als aan Franstalige kant films heeft gemaakt, meer aan Franstalige kant. Dat was, dat is een erkend cineast. Hè? Dat was een heel groot cineast, erkend in heel de wereld. Hè? En dan in feite is heeft je Toto gehad in 92, denk ik, 91, 92, dus Van Dormaal. En dan ondertussen hebben de Dardens een paar films gemaakt, om dan een 4e film te maken, ik weet niet. 3e, denk ik. Rosetta, hè?
Rosetta, die dan in feite de explosie is geweest van die nieuwe garde van de nieuwe New Wave. Hè? Zie je? Dus het is het vervolgt zich, hè? En ondertussen aan de Vlaamse kant heb je Daans bijvoorbeeld, zie je, in 93, net na Toto trouwens, want dat is het moment dat ik in feite zogezegd België ben verlaten om ergens in de zon te gaan liggen in de Provence en niks te doen. Maar voilà, zie je, dus het zijn telkens nieuwe energieën die zich manifesteren en die bijbrengen tot het globale imago over de jaren heen. Hè. Zie je? Voilà. En ik denk dat dat een juiste schets is van de realiteit, denk ik. On n'a pas beaucoup de temps, je dois encore lui demander d'après son film de choix Bird. En ce qui concerne le Nouveau Testament qu'il fait très bien à l'instant, vous avez dit pendant que vous faisiez le film et par après que c'est un film belge, une comédie belge. Qu'est-ce que vous voulez dire par cela? Qu'est-ce qui est spécifiquement belge à le Nouveau Testament? Je crois que les Belges, c'est ceux qui habitent en Belgique déjà. Donc c'est un film qui est fait, voilà, on reconnaît les lieux, on reconnaît Bruxelles, on reconnaît les accents, c'est un mélange d'accents comme à Bruxelles, wallon, français, néerlandophone, de talent. Voilà, de talent. Voilà. Et pour la plupart, c'est des gens que je peux aller voir en 10 minutes en voiture, parce qu'ils sont pas loin. Donc, belge, qu'est-ce que c'est? C'est quand on fait une blague sur soi-même avant qu'un autre la fasse. C'est un pays où il faut être fou sinon on devient dingue. Il y a quelques définitions comme ça, mais oui, je me dis, comme dit, est-ce que vous sentez vraiment un cinéaste belge? Je dis oui. Pourquoi? Mais parce que je vis en Belgique. C'est essentiellement pour ça. Je suis le plus grand réalisateur de ma rue. De vraag leek mij deels relevant omdat jij er toch voor geijverd hebt om ervan te maken, wat de Vlaamse film betrof, dat het al verkocht werd in het buitenland als Belgian Cinema from Flanders. Dus, ja. Maar om op die discussie in te gaan is nu geen tijd. Wel nog een vraag over Bird, de film die we daarna gaan zien. Ik heb me eigenlijk suf gezocht op verbanden tussen Bird en Toto Lero. Ja, omdat je ze aan elkaar koppelt, maar ik heb ze niet gevonden. Nee, dat wil zeggen, je hebt een film uit je carrière en je hebt een andere film die je wilt laten zien. Een film die je fantastisch vond of die bepalend is geweest of die een bepaald moment in je leven is geweest, een bepaalde ervaring. En ja, bedoel, ik ga niet een film nemen die iedereen al gezien heeft en die, ja, zie je, dus je moet ergens toch een nieuwe ervaring ook voor het publiek die gaat komen. En daarvoor heb ik Bird, omdat het geen vanzelfsprekende keuze is, maar toch een zeer, zeer grote film. Ik bedoel, in dat genre zijn er 2 films voorbij in mijn leven. Hè. Dat is, nu ga ik het weer vergeten, de film van, ja, oké, nee, ik ga het niet, wacht even, La Luna, voilà, hè, en Bird. Waarom La Luna is een van de weinige films die ik ooit gezien heb en ik zei, ik ga buiten. Ik kan niet verder naar die film blijven kijken, na 20 minuten. Ik ga de zaal verlaten en toch ben ik gebleven. Wel, Bird is ook zo'n film die mij gemerkt heeft ergens. En waarom? Heel kort. Waarom is de film interessant? Als techniek vind ik, het is een onwaarschijnlijke film op niveau van de techniek van het creëren van geloofwaardigheid. Hè? Ik bedoel, realisme, dat is niet belangrijk. Geloofwaardigheid is belangrijk. Hij vertrekt van een onmogelijk verhaal en hij maakt het geloofwaardig. Ik bedoel, dat is fantastisch. En dan, tweede aspect, dat is dan het thematisch. Het is een film over het feit dat verliefdheid een drug is. En dat ziet je in die ommekeer. Op een bepaald moment, dus die kleine man van 11 jaar zegt tegen Nicole Kidman,
En zij vraagt, what do you want? En hij zegt, you. En hij zegt, ik ben uw man, die gestorven is. En ze begint erin te geloven. En dan op een bepaald moment beseft hij, de jongen, aan wie dat er... Mag ik het verhaal vertellen? Nee, ik mag het verhaal. Ja, aan wie dat er verteld wordt. Jij bent niet de man van Nicole Kidman. Want moest je de man van Nicole Kidman geweest zijn, dan zou je naar mij komen, want ik was uw maîtresse. Dus, normaliter, als jij die man bent, dan kom je eerst naar mij en niet eerst naar daar. En die jongen zegt, ah ja, dat is juist. Ik ben niet uw man. En wel op dat moment wordt Nicole Kidman gek. Want zij heeft geïnvesteerd in dat verhaal. En daar zie je dat, hoe verliefdheid een drug is, wat ineens, wat genoemd in het Frans, un état de manque. Et on voit l'état de manque. Et elle devient dingue. Elle se marie, mais ça se termine sur la plage. Et, enfin, donc, voilà les deux raisons, en très court en zeer kort, waarom ik voor Bird heb gekozen. En dat zijn dingen die je niet dikwijls ziet in andere films. Meneer Drouot, ik weet dat u niet graag achteruit blikt, maar toch bedankt om het vandaag voor ons gedaan te hebben. Okay. Super normaal, merci.